heb een kleed, zeg maar, speciaal voor de Le Normand. En die heb ik besteld in Amerika. En die is echt binnen, ja, via Florida en zo hierheen gekomen. En binnen 5 dagen. Best wel. Ik kon ook echt, zeg maar, volgen waar het pakket was. En op een gegeven moment zat het in Georgia, zat het echt in het midden van het land. En vanuit daar met het vliegtuig naar Nederland. Dus ik heb het nog niet uitgepakt, je ziet het. Ik was vanochtend aangekomen, maar toen moest ik nog wat dingetjes doen. Dus ik ben heel benieuwd. Ik kon het wel opbrengen, maar het is niet uitgepakt. Dus bij deze. Oké. Nou, dit is hem dan. Hij is natuurlijk... oh, er staat op Handmade for You, staat erop. Van Maria Machetti. Dat is misschien een zus of een vrouw of weet ik het van het kan familie zijn. Ik weet het niet precies. Van Maria Machetti, de tekenaar. In ieder geval, dit is hem dan. En ja, nou, hij is best wel, hij is groot. Hij is huge. Nou goed, het past er allemaal nog maar net op, wil ik maar zeggen. Hij is echt heel erg groot door dit. Nou, dit zijn dus een soort, ja, zeg maar een soort huizen. Hè? Je weet het, dit is de posities van de kaarten, laten we het zo maar eens noemen. Ik denk dat dat de beste omschrijving is. Dus dit is de positie van de kaarten. En nummer 1 positie, 2 positie, bla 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 enzovoort enzovoort. Dus 1 tot en met 36 qua positie. Ja, dat weet je wel. Ja, normaal gesproken als je die kaart gaat leggen, dan is het de positie waar de kaart komt te liggen. Dus het is positie 1, dus waar de kaart komt te liggen, kun je altijd met elkaar vergelijken. Zegt ook wat over de kaart die er ligt, namelijk. En dat ga ik met jullie doen. Ik heb het ooit eerder gedaan dat ik zelf geen kleed had daarvoor. En op een gegeven moment dacht ik van ja, nu wil ik gewoon, dan voel je gewoon, ik ben er aan toe. Ik wil gewoon meer uit de kaarten, nog meer uit de kaarten kunnen halen. Dus ik heb de kleed besteld uit Amerika. Nou, ik ben er super blij mee. Je schudt de kaarten weer. Nou, ik werk met de Expanded Le Normand. Normaal gesproken, als je de 36 hebt, nou, is het makkelijk. Nu in dit geval doe ik er 11 weg. Dan heb ik er 36. En dan, nou goed, grote leggingen schud ik ze net zo lang als ik denk dat het goed is. Je doet weer een vraag in je hoofd, een thema en een vraag. En in dit geval is het een voorbeeldlegging van relatie. En je kan zeggen jouw relatie of wie dan ook. Maar in ieder geval het is een voorbeeldlegging van een relatie tussen twee mensen, geliefden. Of die misschien al een tijdje samen zijn. En die kan je gaan leggen. Nou, dan ga je weer beginnen. Je bekijkt de positie waar die kaarten liggen dus. En je bekijkt de positie waar jij ligt in dit geval. Of degene over wie je een vraag hebt. Even kijken. Meestal leg je voor jezelf een kaart. Dus het zal meestal over jouw eigen relatie gaan. Maar het kan ook zijn dat je voor een ander een kaart legt. Dan kijk je even naar de persoonskaarten, zeg maar. Voor jou en je partner. Kinderen, kun je ook naar kijken. Kun je ook noemen. In dit geval heb ik het zo gedaan dat ik de man het is handig als de man dit is. De partner. En de vrouw is natuurlijk deze. Ik doe ook mijn kaarten andersom leggen, dat weet je. Hoef jij niet te doen, maar ik doe het wel. Dus je kijkt even naar de persoon, 2. En je kijkt ook even of ze kinderen hebben. Of dat jullie kinderen. En die kan je ook buiten trekken, hoe dat ligt. Zeker voor als je bijvoorbeeld net gescheiden bent of zo, of gaat scheiden. Of hoe de ontwikkelingen dan zijn. Ik heb, de ene is een zoon, tenminste ik heb gewoon gedaan, er is een zoon in het voorbeeld. En dat is deze kaart, heb ik gezegd. En dit is de kaart van de dochter. En dit is dus de kaart van de partner. En dit is haar eigen kaart, zeg maar.
Nou, dan kijk je de positie, waar ligt de kaart, hè? Waar ligt de nummer 29, jou of van degene. Laten we even vragen, gewoon jou. Dat is makkelijker. Nou, waar lig jij? Nou, nee, nummer 29. Nou, hij ligt op zijn kop, dus voor mij een reden van, je hebt het niet zo lekker naar je zin, je zit niet zo lekker in je velletje op een of andere manier. Als we die dan doen, het heeft te maken met dat je eigenlijk je voelt je beknot in je vrijheid op de een of andere manier. Het kan zijn dat je gewoon letterlijk je beknot voelt in de vrijheid, of dat je gewoon lichamelijk iets mankeert, of dat je geestelijk iets mankeert. In ieder geval, het belemmert je ontzettend in je eigen, dat je weg kan, dat je dingen zelfstandig kan doen en dingen met anderen kan ondernemen. Het beknot je in je eigen vrijheid, laat ik het zo zeggen. Het kan zijn dat je ook wel anderen hebt, maar het is gewoon voor jou echt een ding. Nou, je partner die ligt hier, hè. Dus jullie liggen ongelooflijk op één lijn. Dat is altijd leuk om te weten. Dus, love is in the air. Nou, die ligt op nummer 2. Dat is altijd het geluk, een rots in de branding voor jou. Het zonnetje in huis, in feite. Daar heb je wat aan, daar kon je wat mee met die man van jou. Dus dat is altijd leuk. Nou, die man ligt goed. Die heeft het lekker aan zijn zin. Die ligt stevig in zijn vel. Dus daar is niks mis mee. Nou, deze kan dus voor een persoon liggen wat er tussen jullie in ligt. Maar het kan ook zijn dat er wel eens van die kleine irritaties zijn. Die toch elke keer weer de zonnenkant zien. Weet je wel. Dat er elke keer weer goede kant op gaat eigenlijk. En het kan ook zijn dat die daaraan meehelpt. Maar het kan ook zijn dat er soms wat frictie is tussen jullie. En oneenigheid. Maar dat jullie elkaar al heel lang kennen. En nou ja, goed, dat hoort erbij. Laten we zeggen. Hè? Het kan zijn dat je dat zo vindt. Nou, er zit een kaart bij hem. Een man. Een vriend. Heel belangrijk voor hem is, denk ik in dit geval. Iemand waar die, of een broer, een vriend is wel iets wat hem bezighoudt en die ligt op nummer 1. Nou, dat betekent dat of er heel goed contact mee is of dat die broer eerdags op de stoep staat. In ieder geval het contact is goed. Ze kijken ook naar elkaar. Kijk maar. Dus dat is altijd mooi. Nou, dan kijken we verder wat er in jouw lijn ligt. In die directe lijn, dat is nummer 4, de huizen. Dat is een veilig gevoel, een huiselijk gevoel. Er zit wat snor. Ik ga even geen kaarten optellen. En dat doe ik in andere filmpjes. Maar dat kan je dus absoluut wel, hè, met deze kaart. En dan, als je deze kaart bij elkaar optelt, dan vind je de verborgen kaarten. En kan je ook absoluut wat mee. Maar dat doe ik niet, want dan ben ik 2 uur aan het lullen. Om dit filmpje voor elkaar te krijgen. En ja, ik denk niet dat je daarop zit te wachten. En dan kan je, zoveel informatie kan je ook niet aan, denk ik. Ik zou het zelf niet kunnen, laat ik zeggen. Dus ik doe even niet optellen, maar gewoon alleen duidelijk maken waar de kleed voor is. Nou, dan kijk je dus naar jezelf en je kijkt ook even naar de lijn dingen die om je heen liggen van je relatie, want we hebben het over je relatie. Nou, de relatie is goed. Puik. Je hebt goed contact met je man en je kinderen. Soms is er wel even dat je denkt, god, ik heb het even lekker niet naar mijn zin, weet je wel. Dit een ego dingetje kan het zijn, maar het kan ook zijn gewoon dat je niet lekker in je vel zit. Dat je ook wel wat problemen hebt. Het zijn wel kleine dingen, maar ja, kleine dingen kan een groot dingetje maken. Maar elke keer kom je er wel weer overheen, dat wel. Nou ja, de tuin, Jezus, het is niet te geloven. Je ligt op de tuin en je hebt de tuin naast je. Hoe beknot voel jij je in je vrijheid? Dit is zo mooi. Ik hou van de kaarten, echt. Ik hou van die kaarten. Dus je voelt je echt dubbelop beknot in je vrijheid. Nou, dit is op zich weer een mooi nieuw begin. Als de kaart van mij andersom ligt, dus bij mij had het een nieuw begin van 36. Nou, het ligt ook snor. Je kan weer deze, nummer 2. Van, je bent toch iemand die ervoor gaat en zo. En dat is wel weer mooi eraan. Dan kan je ook voor de gein ook wel eens kijken, waar ligt dit dan op? Wat leuke huiselijkheid en zo. Oh, nou, het ligt op jouzelf.
Dus dat is op zich weer dus altijd wel, en als je dat dan optelt is het voor 33, dan komt dan weer een oplossing. Maar ik ben ook benieuwd waar die frictie over gaat. Nou, de frictie kan ook een hoop stress, woede mee met zich brengen. Ook misschien dat je wel eens kattig uitvalt. Je kan wel eens, je kan de kont tegen de krip gooien, zeker als je het niet naar je zin hebt. Dus er kan wel eens een keer een onvertogen woord vallen. Dat kan. Nou, even kijken, wat nog meer. Dus wat er om je heen ligt op het moment wat belangrijk voor je is, dan kan je kijken even naar de schuine lijn, hè? Zo. Dus pieuw, pieuw, pieuw. Nou, jij vindt altijd wel weer die overbrugging, toch, op de een of andere manier. En ook ga je er gewoon op uit, dat soort dingen. Nou, je zit niet zo lekker in je vel, maar er is wel weer een nieuw begin. Dus even kijken, dat is weer de huiselijkheid. Dus die overbrugging, die vind je met de huiselijkheid en met je man, die jou wel overal naartoe kan brengen, zeg maar. Je kan ook even kijken, want het gaat eigenlijk alleen over de relatie, dus het gaat niet over vriendinnen en dat soort dingen. Het gaat meer over de relatie tussen je man en jou en de kinderen. Nou, de ene kind ligt wel een beetje ver. Het kan zijn dat het eventjes, maar even kijken hoor. Ja, die ligt al wat verder. Dus het betekent dat je met dit kind misschien minder contact hebt dan met je dochter. Dus je hebt met je zoon minder contact met je dochter. Die ligt ook op het kruis. Het kan zijn dat het op het moment best wel zwaar is in zijn leven op de een of andere manier. Dat hij door zware dingen heen gaat. En je dochter, ja, die is een sociaal iemand, weet je wel. Die voelt zich altijd lekker op de plek. Dus ja, in principe kan het daar goed mee gaan op het moment. Even kijken, wat nog meer. Nou ja, dit is van hoe het nu is, op dit moment. En zo ga je dus richting de toekomst. Dus even kijken. Nou, ik ga gewoon even die kaartjes langs. Dit is een bericht van een familielid of zo, van een vriend, in ieder geval weer goed contact. Er staat bij mij vaak voor een nieuw begin. Nou, dat heeft een verandering. Er is een verandering en er komt een nieuw begin aan. Iets met de relatie, wat het is weet ik niet. Je vindt een overbrugging. Nou ja, dat heb je weer met je huis te maken. Er is een wensenvulling die niet door kan gaan. Oh, dat is met je gezondheid, ja. Ja, nou ja, dat zei ik eigenlijk al. Hier. Je voelt je beknot in je gezondheid. Nou, dat klopt wel. Deze staat voor gezondheid. Het is altijd zo prachtig om dat dan te zien dat het wel weer klopt. Nou, dit zijn dus weer die kleine dingetjes die irritant kunnen zijn. Nou ja, waar je dan wel een goede gesprek over kan hebben. Diepe gesprekken. Die staat voor vaak voor zeg maar, vertrouwen in het leven of een vriend of iets. Nou ja, daar heb je is er even geen vertrouwen. Of kan ook zijn in de relatie. Het is maar net wat je vraag is natuurlijk. En ja, dat is een nieuw begin. Maar kan ook zijn dat je een besluit hebt genomen. Want als deze bij mij andersom ligt, kan die ook staan, in mijn geval, voor er is een besluit genomen met iets. En dat iets is, ja, ik zou even denken hoor, want dat zou kunnen zijn. Ook weer met de gezondheid, kan ook weer met de gezondheid namelijk te maken hebben, deze. Dus het zou ook wel een beslissing kunnen geweest zijn. En hier heb je de ruiker. Die kan staan meestal voor een gift of iets wat er gegeven wordt. Dat ligt ook weer aan je vraagstelling. Maar in principe zou je dan van een man uit kunnen gaan, dus dat kan heel. Verder kan ik heel even niet plaatsen. Nou, je hebt toch echt wel best wel zorgen. Je maakt je echt wel heel erg zorgen. Dat bepaalde gezondheid wat niet meer goed kan komen, zou het bijvoorbeeld kunnen zijn. Wees voorzichtig met gezondheidsvragen, hè? Maar goed, ik denk dat het daar wel op kan slaan. Nou, die had ik net gezegd, een roede, hè? Die kan wel met een hoop pittigheid gepaard gaan. Nummer 12, daar ligt dus, daar komt dus een gesprek aan over of je gezondheid of je partner, er is iets gaande. Denk over je relatie, dat kan wel een echte gesprek zijn. 13, groei, het kindje. De focus wordt erop gelegd van hoe kan ik eventueel nog mijn gezondheid verbeteren op de een of andere manier. Nou, dus je dochter, dat kan zijn in dit geval. En dit is de veranderingskaart.
En dit kan ook te maken hebben met ja, moederkaart, vaderkaart, kan natuurlijk ook mee te maken hebben, maar het kan ook te maken hebben met kracht. Dus kracht in jezelf hervinden. Nou, de gezondheidskaart ligt niet echt mooi, maar die ligt wel in een ster, wat altijd wel betekent van dat je weer misschien langzamerhand op zou kunnen krabbelen. Al ligt er wel een kaart naast wat meestal wel te maken heeft met nou ja, ziekenhuis of dat soort dingen. Kan er mee te maken hebben. Het bericht wat je gehoord hebt kan zijn van dat is balen. Er kan juist geen verandering komen. Want als deze andersom ligt, interpreteer ik deze meestal ook andersom. Dus dat er geen verandering kan komen. 34. Nou, dat is dus meestal staat deze voor een vriend. Als dit in dit soort legging ook zo is, want het is eigenlijk een relatielegging voor gewoon een vaste relatie, voor een man en een vrouw. Het kan ook voor vrienden staan. Het kan zijn dat ze de vrienden even een tijd niet gezien hebben. Dat zou kunnen, want dan dat je op vakantie bent geweest. Kan. Dan hebben we dus het huis, zeg maar, kaart, positie nummer 19. De toren, nou dat is gewoon even, ja, eenzaamheid kan die verstaan. Je voelt je beknot in je vrijheid, dat kan je eenzaam maken, weet je. Nou, deze, dat is dus, ja, wat ik al zei, hè, voelt je beknot. Ja, dat is de relatie. Ja, hij ligt wel op de bergen, dus er zijn op het moment wel dingen aan de hand, toch? Op de een of andere manier die nog niet uitgesproken zijn of wat gaat komen. Wat wel even wat problemen geeft in de relatie. En dan kan je dat bij elkaar optellen om te kijken, misschien is er nog meer. Of je kan het sowieso bij elkaar optellen, hè, dat weet je. Nou, even wachten, sorry, doe het niet goed. Nou, 22, de weg. Het kan zijn dat je ergens uit moet kiezen. Dat je toch ergens een standvastig besluit moet nemen. Maar er staat op 43, je weet het gewoon niet. Zo van, wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Dus het is een soort hersenen. Maar dat is het niet, maar het is ene brei in je hoofd. En je weet het gewoon even niet. Wat je moet gaan doen. En daardoor ligt de focus op de overbrugging van hoe ga ik dus iets weer in orde krijgen. Want je bent wel een vechter, zeg maar. Nou, dan hebben we dus 23 muizen, wat vaak voor verdriet staat en zo. Daar zit de liefdeskaart of gemis. En daar is de liefdeskaart bij, zeg maar. Dus er is voor iets. Dus het kan ook iemand zijn die je mist, misschien een broer of zo van je. Een man, een visser, kreeft, een schorpioen, kan zijn. Of dat je iets in jouw relatie mist. Dat je toch iets mist in je relatie. Dat je denkt, ja, maar ik mis gewoon iets. En nou, de tijd, ja, kan het ook niet echt helen, want het is ja, moeilijk in dit geval. Ik weet niet of het echt is te helen valt. Het zit op 24, dus ja, een beetje moeilijk in dit geval. Nou, de brief ligt op 25, maar in dit geval kan het ook slaan op contact of geen contact in je relatie, of niet het juiste contact wat je zou willen. Dus eigenlijk is er een soort van gemis, of eigenlijk is de communicatie niet helemaal op het moment of in de toekomst wat je zou willen. Er is iets. Dat geeft het hier ook aan, dat het vertrouwen is gewoon een beetje weg op een bepaalde manier. Nou, vermeerdering, de vissen, dus dat kan ik ook even niet plaatsen, maar het kan zijn dat dat er even iets moet opgelost worden, zeg maar. Nou, dan heb je dus 26, valt het, dus dit kan wel weer, ja, dit kan slaan op een geheim, het kan ook slaan op een iets wat nog niet gezegd is of iets wat verzwegen is, daar zou het op kunnen slaan. En wat een verandering, of misschien heeft het met een vrouw te maken. Dat kan ook. Vissen, kreeft, schorpioen. Dat kan ook. Misschien heeft het met een vriendin van jou te maken, weet ik veel. Kan, allemaal. En nou, contact is ook moeilijk. Dus dat is ook een gemis.
een of andere manier. Dan heb je positie nummer 28, dat is dus jouw partnerspositie. En dat is, ja, staat op zich toch voor een nieuw begin. Dus wie weet kom je er wel uit. Nou, dit is toch dat je je veilig voelt op de een of andere manier. Deze, de lelie zuiverheid, dus je komt er wel weer bovenop. Nummer 30. 31 de zon. Ja, nog even misschien iets van jaloezie in de tent. Of dat je ego hebt. Je moet nog even goed in je vel komen. Nou, dit kan op zich ook liggen voor een vriendin. Misschien dat even de relatie niet zo goed is tussen jullie. Maar het kan ook met iets anders te maken hebben. Misschien met een zus van je of zo, een schoonzus van je. Dat kan natuurlijk ook allemaal. Of je moeder. Nou, meestal staat dit niet voor moeder, meestal staat het niet voor moeder, maar het kan. Ja, wel, hier zie je emoties, dus het kan wel dat er toch wel iets van emoties aan te pas komt. En nummer 33, positie. Dus er is een oplossing, kan een oplossing zijn en er is ook wel groei. Het kan ook op jouw kinderen slaan dat er een oplossing is, want dit staat ook voor kindje. Dus het kan voor jou beide kinderen staan. De vos, als ik hem andersom trek, is het bij mij meestal sociaal, roede, dat soort dingen. Dat is ook op zich wel oké. Vermeerdering van de sociale contacten in dit geval. Het zou heel goed kunnen. Ja. En dan de anker. Het anker dat is, ligt vaak voor geloof, dat het allemaal wel lukt. Dit kan met internet te maken hebben, dat je op de een of andere manier, of met de telefoon, of dat je gewoon meer contacten zult gaan krijgen. En 36 is ja, de kruisen. En dat in dit geval, nou ja, jouw zoon dan. Dus hebben we even zo gedaan. Nou, ik hoop dat jullie, kijk, je ziet het. Je kan altijd nog even zo doen. Zo van, oh ja, positie, hoe het ligt. Het is even een beknopt, zeg maar iets, maar dan heb je in ieder geval een idee van hoe je met grote legging kan leggen, zeg maar. En het belangrijkste is dus kijken naar wat er om je heen gebeurt. Dus de positie van jouzelf. Wat gebeurt er om jou heen? Positie van waar ligt jouw man? Dat is ook altijd heel belangrijk. Maar er ligt een één lijn, dus dat is hartstikke goed. Dus niet kijk goed en slecht is, maar ik bedoel, het is wel een band. De band is heel wel goed, snap je? En dan kijk je ook even hier wat er aan de hand is in de grote lijnen. Je kijkt even naar, in dit geval je dochter, wat er om je heen is. Het kan ook zijn dat het met je dochter te maken heeft, dat je wel contact met haar hebt. Maar dat de focus op ligt op dat er problemen zijn, probleempjes, kan ook. Je kijkt even naar de relatie op zich, want die staat hier. Er zijn wel wat problemen, want er staat echt wel op de 21. En dan kijk je ook even zo van wat zegt de relatie op zich, waar is de focus op, weet je wel. Ja, dat het kan zijn dat er geen wensvervulling is vanwege de gezondheid, maar dat je daar wel een beetje kriegel wordt in je relatie. Hè? Dat kan gewoon. Nou, dat kan je ook weer bij elkaar optellen. Je kan ook even kijken naar de positie van de dochter, waar ligt die, of je zoon, en wat voor kaarten liggen er tussen jullie, zeg maar. Dus kijk daar even naar. En ja, nou ja, ik vind het hartstikke leuk om zo'n kleed te hebben. En ik wilde hem eigenlijk al best wel een tijdje. Maar ja, weet je, op een gegeven moment denk je echt van, ja, nu wil ik hem echt hebben. Ja, en hij is er binnen 5 dagen, dus het was echt heel snel. En het ziet er mooi uit, dus ik ben er blij mee. Het was niet goedkoop, maar ik denk, ja, weet je, als je dan, mag je zelf best wel eens kietelen, zoals ze dat zeggen. En als je het geld hebt, op een gegeven moment, of voor een verjaardag of wat dan ook, dan, ja. Het kan je ook zoveel lol brengen, weet je wel. En ik wil gewoon, dat elke keer ik wil het jullie uitleggen. Ik vind het zelf hartstikke leuk om het te hebben. En elke keer weer een stukje meer. In dit geval de grand. De grote legging. Ja, ik vind het alleen maar leuk. En zeker die posities. Want als je dat niet hebt, hè,
je hebt ze toch allemaal niet in je hoofd zitten, die posities. Dus dan is het toch leuk als je dat via die kaarten wel kan hebben. Nu heb ik niet echt een vraag gesteld. Hè. Ik heb niet echt een vraag gesteld. Ik heb eigenlijk best wel een hele algemene reading gedaan als voorbeeld. Maar in principe zeg je van, nou, ik wil een relatielegging en dan wil ik het hebben, hè, of mijn eigen partner. En dan is de vraag bijvoorbeeld, zit ik lekker in mijn vel, ja of nee? En zo niet, hoe komt dat dan? Dat zou in dit geval de vraaglegging hebben kunnen zijn, is het niet. Maar het zou omdat er heel veel gezondheid uitkwam. Dus, nou, mochten jullie vragen hebben, ik hoor het wel weer. En ja, ik hoor het wel. Dat jullie misschien vragen hebben over de ja, zeg maar, de positie van de kaarten. Nou, succes ermee en ga lekker zelf mee aan de slag. En als je ergens tegenaan loopt, dan zet je je vraag gewoon eronder. In ieder geval, tot kijk weer.